Ik ben schrijver van romans en korte verhalen en theater. Nou, een paar jaar geleden George Floyd, vermoord in Amerika. Dat heeft me heel veel verdriet gedaan. Daar werd ik heel boos om, ook als zwarte man, maar ook als Arubaan. Ik heb ook een Curaçaose familie, komt oorspronkelijk van Curaçao. En ik heb een verhaal willen schrijven over mensen die ergens anders, die geboren zijn en die ergens anders op een andere plek een nieuw leven beginnen. Dus bijvoorbeeld iemand van Curaçao die naar Aruba gaat en opnieuw een leven begint. En hoe iemand dat doet. En dat laatste verhaal in dit boek, dit heet Goudjakhals, is een verhaal wat zich afspeelt op Aruba in 1983. Dus vlak voor de status aparte. En dat speelt zich af in San Nicolas. En het is een tribuut aan mijn oma. En mijn oma woonde in Dakota, maar heeft ook in San Nicolas gewoond. Het boek is ook te krijgen in de bibliotheek van Aruba. Je kunt het op bol.com vinden. Het heeft de Amarte Literatuurprijs gewonnen in Nederland. Dus het heeft veel aandacht gekregen, goede recensies. Dus je kunt het eigenlijk, bol.com is het makkelijkst. Ja. Het is ook als luisterboek te krijgen, dus je kunt het ook online bestellen, zeker. Nou, ik kom in november terug. Als je in Nederland een boek uitgeeft en je wilt het op Aruba verkopen, daar zijn geen contacten tussen de uitgeverij hier in Nederland en op Aruba. Dus dat moet je zelf doen. Dus ik kom zelf naar Aruba met boeken en dan hoop ik het bij een van de boekhandels hier in Aruba te verkopen. Maar dat gebeurt dus in november. Ja. Maar als mensen het voor die tijd, kan het dus in de bibliotheek of online via bol.com of als luisterboek. Dit is het derde boek. Het eerste boek was een vader-zoon verhaal en het tweede boek was samen met Raoul de Jonge, dat is een Surinaamse schrijver. Dat is een bundel met allemaal Caribische schrijvers, dus van Curaçao, maar ook van andere Caribische plekken. Ja, nee, maar het is heel belangrijk. Bijvoorbeeld, er was een spreker die noemde ook dat bijvoorbeeld de strijd van de indigenous ook verbonden is met de strijd van de Palestijnen. Palestina, in Gaza. Nou, dit boek heeft bijvoorbeeld ook verhalen over Palestijnen. Dus ook om de verbinding tussen Palestina en Aruba is in dit boek, komt ook aan bod. Ja, zeker. Heel belangrijk, absoluut. En Aruba is mijn tweede thuis. Het spijt me dat mijn papiermenten niet zo goed is. Maar mijn hart ligt hier ook, dus ik vind het ook belangrijk. Het is ook een boek van Aruba, zeker.